De Sage van Westenschouwen. Een verhaal van vissers en meermensen. Door de eeuwen heen is men gefascineerd door het onderwaterleven. En zo ontstonden mythen en sagen. En ook dit verhaal behoort tot de overlevering. In het mooie, zilte water van de Zeeuwse Delta leefden naast de prachtige fauna en boeiende flora mythische figuren als zeemeerminnen en zeemeermannen. Niemand had ze ooit echt gezien. Niet meer dan een vage schim tussen alle wonderlijke dieren. Op een dag maken enkele vissers de vangst van hun leven. Een zeemeermin. Ze zijn dol enthousiast en brengen de meermin in euforie als een trofee aan land. Vol afschuw ziet de meerman zijn vrouw meenemen. Zijn smeken krijgt geen gehoor. Aan land sterft de meervrouw snel een wrede dood. De meerman ontsteekt in toren en... Westenschouwen, het zal u berouwen dat gij mij beroofd hebt van mijn vrouwen. Westenschouwen zal vergaan, enkel de toren zal blijven staan.